Vijfde zondag door het jaar. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. In die tijd toen Jezus uit de synagoge kwam, ging hij met Jacobus en Johannes naar het huis van Simon en Andreas. De schoonmoeder van Simon lag met koorts te bed. Ze spraken hem aanstonds over haar. Hij ging naar haar toe, pakte ze bij de hand en deed haar opstaan. Ze werd vrij van koorts en bediende hen. In de avond, na zonsondergang, bracht men alle die lijdend of bezeten waren bij hem. Heel de stad stroomde voor de deur samen. Velen die aan allerhande ziekten leden, genas hij. En hij dreef tal van geesten uit. Maar hij liet niet toe dat de boze geesten spraken, omdat ze hem kenden. Vroeg, nog diep in de nacht, stond hij op, ging naar buiten en begaf zich naar een eenzame plaats waar hij bleef bidden. Simon en diens metgezellen kwamen hem achterop en toen ze hem gevonden hadden, zeiden ze: iedereen zoekt u. Hij antwoordde hun: laten wij ergens anders heen gaan, naar de dorpen in de omtrek, opdat ik ook daar kan prediken. Daartoe immers ben ik uitgegaan. Hij trok door heel Galilea, predikte in hun synagogen en dreef de boze geesten uit. Zo spreekt de Heer. Druk, druk, druk. Het waren de woorden de laatste 20 jaar vanaf het millennium 2000. Zo druk met spullen verwerven, huizen verbouwen en bouwen, vakanties, dat het leek 20 jaar lang of de mensen een beetje vergaten te leven. Toen al met alle gevolgen van dien. Maar in 2020 is dat voor iedereen, ook in december, veranderd. Mensen konden alleen contact hebben met elkaar via de telefoon of de computer thuis, voor het werk, Facebook, andere vormen. Geen direct contact. Het lijkt misschien allemaal heel erg tijdgebonden, ook deze techniek voor nu, maar dat is het niet. Dat zien we in de eerste lezing vandaag uit het boek Job, meer dan 2000 jaar oud. En wat een rust straalt Jezus uit in wat wij net hoorden en tot ons mochten toelaten in het evangelie van deze vijfde zondag door het jaar. Vandaag is hij voor het eerst als profeet opgetreden. De mensen waren aangegrepen door zijn woorden van liefde en vrede. En heeft al eerder een man innerlijk bevrijd van een niet goede, een boze geest. En daarna is hij meegegaan naar het huis van Simon Petrus en zijn broer Andreas. En daar geneest hij de schoonmoeder van Simon Petrus, die met koorts te bed lag. Zoals vele mensen vanaf maart vorig jaar, helaas, oudere mensen in zorghuizen, met koorts te bed lagen. En net als in de kerk, in de synagoge, blijkt opnieuw dat Jezus dan aan dat bed, ziekbed, rust uitstraalt. Zoals bij een priester vaak bij een heilige ziekenzalving. Hij gaat naar de vrouw, de zieke vrouw, toe, neemt haar bij de hand. Dat is in het evangelie en het geloof ook eigenlijk wel en blijft heel belangrijk. En dan staat er, hij laat haar opstaan. Die rustige, aandachtige gebed en zorg geneest haar zozeer van binnen, dat er iets heel geks gebeurt. Ze staat meteen op en begint weer voor de anderen te zorgen. En daarmee kunnen wij ons afvragen op deze zondag hoe wij reageren.
Als anderen ons willen helpen, ook in een gebed, of als wij geholpen worden. Willen wij wel geholpen worden? Of zeggen wij, ik heb hulp niet nodig, ik kan mijn eigen boontjes blijven doppen. Want misschien voelen wij ons afhankelijk in deze tijd van de beslissingen van anderen. En als wij wel geholpen willen worden, vertaalt zich dat dan net als bij de schoonmoeder van Simon Petrus, daarna weer een eigen hulpvaardigheid naar anderen meteen. Of zeggen wij dat iedereen in deze tijd maar voor zichzelf moet opkomen en zorgen. Dus ook die hele oude man die niet meer kan lopen. Die zieke vrouw die niet meer uit bed raakt, ook in de familie. Die vreemdeling die in zijn leven de weg niet meer weet, ook letterlijk. En ook zoveel anderen die onze hulp nodig hebben. Kunnen die mensen op ons rekenen? Kan onze familie op ons rekenen? Kunnen onze buren of mensen in de straat op ons rekenen? Rustige hulp, ook in gebed. Dat is wat Jezus ons vandaag leert. En dienstbaarheid, dat is wat de schoonmoeder van Simon Petrus ons leert. En Jezus leert ons tenslotte nog iets anders. Want vroeg in de nacht stond hij op, ging naar buiten en begaf zich naar een eenzame plaats waar hij bleef bidden. Misschien vinden wij het eerlijk gezegd merkwaardig dat Jezus gaat bidden, want hij is toch de Zoon van God. Hij is het beeld van God hier op aarde, maar hij leert ons ook innerlijk wat bidden is en betekent. Dat zijn niet altijd vele grote woorden met veel gebaren, maar kan ook vooral eenvoudig en in liefde spreken met God. Dat is God prijzen om zijn goedheid, hem danken om zijn liefde in ons leven, hem loven om zijn blijvende aanwezigheid onder ons en hem vragen om zijn eeuwige zorg voor ons. En beloven dat wij zijn weg willen blijven gaan dit nieuwe jaar, zijn weg van liefde en vrede. En zo leert Jezus ons ook bidden. Zusters en broeders, op deze zondag, maar ook altijd, wijst Jezus ons op de weg in het leven. Een weg van rust, vrede, hulpvaardigheid, maar ook een weg van dankbaarheid, Godlovend. Laten wij die weg ook in het nieuwe jaar blijven gaan. Amen.